6 VWO van het Snellius Lyceum te Amstelveen. 1989, toen deze eindexamen. En er is best veel gebeurd in al die tijd. 3 klasgenoten zijn vertrokken naar het buitenland. Zij woont in Costa Rica en mist vooral haar ouders. Hij woont in Canada. En als hij hier is, wil hij vooral stroopwafels en saté. En deze voormalige boeddhistische non woont nu in Frankrijk met een uitgetreden monnik. Heb je nooit stiekem gezoend of zo? Nee. In de bezemkast of ergens om een hoekje? Nee. Nee? Nee. Het ergste wat we ooit gedaan hebben is stiekem een brief uitgewisseld. Oh ja? De carrières van de 40ers gaan lekker. Iedereen heeft werk. Zij werkt voor een telefoonmaatschappij en wil misschien nog wel de Tweede Kamer in. En hij mag over 10 jaar al met pensioen, omdat hij zo'n stressvolle baan heeft. Jongen. Goed geluk. Het wacht elk moment de vlammen eruit. Zij verkoopt hippe kinderspullen via internet. 2 mensen in de klas zijn bewust kinderloos. De anderen hebben inmiddels gezamenlijk 18 kinderen. Die van hem zijn allebei hoogbegaafd. Hij heeft het graf van een Amerikaanse soldaat geadopteerd. Maar legt ook regelmatig bloemen op het graf van een Duitse soldaat. Het waren ook jonge jongens die maar in dienstplicht moesten komen. En een van die jongens is Manfred Beutner. En die jongen is daar op 17-jarige leeftijd aan het front omgekomen. En valt er nog iets te wensen voor de toekomst? Nou, lekker zeilend wat van de wereld zien. En een boek schrijven in een vrijstaande boerderij. Ja, nam dan misschien de Tweede Kamer in. Nou, eerst maar eens de gemeenteraad in Aalsmeer. Ja, maar dat doe je al goed, hè? Ja, nou ja, dat hoop ik. Nou, we hebben daar een filmpje van. Kijk. Dank u wel, mevrouw de voorzitter. Als VVD hebben we een aantal vragen. Klaarblijkelijk vinden we 200 kleinschalig en 300 grootschalig. Vraag 2. Kunt u onderbouwen dat deze derde plek absoluut noodzakelijk is? Ik heb het woord niet gebruikt, dus ik weet niet helemaal waar ik nu op moet reageren. Dus ik zou in ieder geval wel willen voorstellen dat we in ieder geval 1 ronde met elkaar het debat voeren vandaag. Ja, dat is toch mooi? Het lijkt net echt de Tweede Kamer al. En wat is er zo mooi aan de gemeentepolitiek? Nou, ik vind het gewoon heel erg leuk om naast mijn gewone werk zeg maar, iets terug te doen voor de omgeving waarin ik woon. En het is ook wel lekker om te debatteren. Vind ik wel leuk. Ja? Ja. Was ze vroeger ook al van het debatteren? Ja. Ja? Nou, ik kwam bij haar thuis en het was gewoon echt bij hun aan de keukentafel echt hart tegen hart. Ja? En welke Ja. onderwerpen dan? Nou, alles wat er in het leven gebeurde. Ja? En dan zat ik erbij, want bij ons was dat thuis niet zo. En dat was echt met de hele vader, moeder en je broer. dat is Het echt ging een roeping. hart tegen hart. Mooi hoor. Ja, en je komt ook af en toe echte, zeg maar, politici tegen waarvan je denkt bij jezelf, zo, dat is niet misselijk. Kijk hier, met jij op de foto. Oh, ja. Maar je maakt er een geintje van. Maar kan het zijn dat jij ooit de Tweede Kamer ingaat? Is het een ambitie? Nou, het is niet bewust een soort pad. Maar ik vind het wel heel erg leuk om te doen nu. Dus ik sluit dat zeker niet uit. Nee. Maar ook dan moet je worden gekozen en moet iemand anders zeggen van hé, dat. Maar ik heb ook een hele leuke baan overdag. Dus Het is allemaal zo'n kiezen. politiek antwoord, hè, dit, hè? Ja. Nu al, hè? Ze zou het goed kunnen. Nou ja, in ieder geval heb jij je ambitie goed gevolgd, die er al van jongs af aan in zat. En we hebben er nog iemand. Joek, jij hebt sinds kort een poliep op je stem, hè? Ja, het gaat er moeilijk met praten. Ja, dus je hebt een schitterend stuk geschreven in jullie oude schoolkrant. Zal ik het dan maar even voorlezen? Graag. Ja. Het gaat over jouw fascinatie voor het zoeken van voorwerpen uit de Tweede Wereldoorlog, hè? Ja. Op welke vondst ben je nou het trotst? Ja, op mijn handgranaat. Die vind ik wel tof staan op mijn kast. Vraag. Ben je niet bang dat het eens een keer fout gaat? Nee, daarvoor is het veel te leuk. Maar naar de hand denk ik wel eens dat het best link is. Hoe link is het? Er zijn mensen die hun leven daarmee of een ledemaat ook verloren hebben. Ja? En wat vond jij er zo mooi aan? Weet je, het is leuk om in een bos te lopen met de metaaldetector. Je hoort af en toe wat piepen en je gaat graven. Je weet niet wat je tegenkomt. Ja. Dat is gewoon spanning. Gewoon leuk. Ja, en je hebt nog altijd een fascinatie voor de Tweede Wereldoorlog. Alleen geeft Duke er nu een andere draai aan. Dit is de Ardennen. Dit is de algemene geschiedenis van een aantal bekende naties. Dit is het verslag van het blikveld van de soldaat. Dus het zijn vooral ooggetuigenverslagen van de soldaten die het meegemaakt hebben. Er wordt wel eens gezegd van wat voor boeken lees je? Ik zeg, ik lees alleen maar oorlogsboeken.
En het gaat leven. Je ziet een stukje geschiedenis, wat heel lang geleden is... wat heel veel mensen niet meer interesseert. Maar voor mij is dat heel belangrijk. Bij mij gaat het weer leven. En dan krijg ik weer de passie van. En de kriebels ook weer, om dan die gebieden te gaan bezoeken. Want het hoort bij elkaar. Geschiedenis en locatie is voor mij met elkaar verbonden. Want ik wil ook graag met zo'n boek dan naar die plek toe... en daar het boek lezen als het kan. En het houdt de geschiedenis levend. Ja, geschiedenis is niet iets doods. Geschiedenis is niet iets van vroeger. Het herhaalt zich. Kijk, als je niet van je geschiedenis kan leren... dan val je weer in dezelfde fouten die toen gemaakt zijn. Hugh wordt als jong jochie geconfronteerd met de gevolgen van de Tweede Wereldoorlog. De bezetting kost zijn grootvader het leven. Ja, dit is mijn opa, dus opa van Engelen. Mijn opa zat bij het verzet. En in 1944, toen de slag om Eindhoven was, Market Garden... is mijn opa gevlucht en die heeft een trein gepakt naar Venlo. En die trein is gebombardeerd door een geallieerd vliegtuig... waarbij hij omgekomen is. Mijn moeder is dus eigenlijk van jongs af aan ook met die oorlog geconfronteerd geweest. Al die verhalen die ze vertelde, dat heeft bij mij eigenlijk die interesse in de oorlog losgemaakt. En als je erboven kijkt, dat is een foto van Lester Baker. Soldaat uit Austin, Texas. Zo. Hier ligt hij begraven. Lester, de jongen die op onze muur staat. De foto. Ja? Zet ze die mee. Ja. Goed gedaan, schat. Op de militaire begraafplaats Margraten liggen meer dan 8000 gesneuvelde Amerikaanse soldaten. Na de oorlog zijn alle graven geadopteerd door de mensen uit de omgeving. Ze bezoeken de gevallenen en leggen bloemen. Als Hugh in 2007 naar Zuid-Limburg verhuist, is het zijn grote wens om zelf ook een graf te adopteren. En zo ontstaat de band met Lester Baker. Ja, Lester, het is een naam op een kruis, een wit kruis. Dus je wil wel weten wie Lester is. En je hebt verder niks, je hebt alleen maar inderdaad deze gegevens die hier op het kruis staan. En wat je gaat doen is zoeken op internet, kranten aanschrijven. En op een gegeven moment had ik iemand gevonden. Dat was Christy Craig. En Christy zei van ja, mijn vader die leeft nog en dat is de broer van Lester. En ik heb nog wel een foto voor je. Wat leuk dat je me het graf hebt geadopteerd van mijn oom. En toen stuurde zij met het postpakketje een foto van Lester in zijn uniform. En dan zie je het gezicht van de persoon die hier begraven ligt. En dat is zo'n bijzonder moment. Mine eyes have seen the glory of the coming of the Lord. He is trampling out the vintage where the grapes of... Ik heb ook een krantenartikel van Lester gekregen waar nog bij stond dat hij een silver medal heeft gekregen. Dat is een hoge onderscheiding voor betoonde moed. Waarbij staat dat hij op een verkenningstocht is geweest en een aantal gevechten heeft meegemaakt. En zo wordt het plaatje compleet van Lester. En uiteindelijk kreeg ik ook nog een paar foto's van Lester met zijn vriendin. Staat hij bij een hele oude oldtimer geposeerd met zijn vriendin. En op dat moment is het iemand van je familie, want je weet veel van hem. Het is niet meer zo'n een naam op een kruis, het is een persoon geworden die hier begraven ligt. En mijn bijdrage is bloemetjes te leggen bij Lester en daarmee iets te doen als dank voor Amerika, voor de mensen die hun zoon hier naartoe gestuurd hebben, maar ook als symbool voor al die andere mensen die gesneuveld zijn in een oorlog. Behalve bij Lester legt Hugh vaak bloemen bij de herinneringsmuur voor vermiste Amerikaanse soldaten. En dan ontfermt hij zich ook nog over het graf van een Duitse soldaat. Nou ja, hier liggen de Amerikaanse begraven, dat zijn onze bevrijders. Maar je hebt natuurlijk ook onze vijanden van destijds en dat waren de Duitsers. En het is heel makkelijk om heel zwart en wit over te denken. Van je hebt vijanden en je hebt de goede. En zo vertel ik het wel mijn dochtertje, omdat ik het anders ook niet weet te vertellen. Maar er is natuurlijk veel meer nuance te zien. Het waren ook jonge jongens die maar in dienstplicht moesten komen. En hoe later in de oorlog, hoe schaarster de mankracht werd. En op een gegeven moment werden gewoon de jongens van 15, 16 jaar uit de schoolbanken geplukt om de gaten te vullen aan het front. En een van de jongens is Manfred Beutner. Deine Schritte kent sie, deinen schönen Gang. En die jongen is daar op 17-jarige leeftijd aan het front omgekomen. En zijn kameraden noemden hem Moetel. Moetel omdat hij zo goed zorgde voor zijn kameraadjes. Omdat hij altijd zorgde dat er brood aanwezig was. En dat de jongens, als ze terugkwamen van verkenning, lekker een slaapzak in konden kruipen. Dus die jongen heeft ook vrienden daar gehad. Het graf van Moetel,
ofwel het moedertje, ligt op een oorlogsbegraafplaats net over de Duitse grens. En als ik daar in de buurt kom, dan leg ik ook bloemen op het graf van een Duitse soldaat. En daarmee heb je eigenlijk de link geslagen tussen het slechte en het goede. Een Duitse soldaat en een Amerikaanse soldaat. Het maakt niet uit. Het zijn allebei slachtoffers van dezelfde oorlog. En zo denk ik er ook over. Ja? Nou, het staat mooi, toch? Mooi. Ja? Valentijn altijd wel gedacht achter Joek? Ik wist alles van zijn militaire fascinatie. Dat wist ik wel, inderdaad. Maar in die tijd was het natuurlijk wel met name een bikkel, Joek. Dus dit is een zachte kant die we zien. Oh, wat was de bikkelkant dan van hem? Ja, het is een enorme kracht. Hij ging overal dwars doorheen. En kende geen pijn. En kijk, daar staat hij, ja. Niks aan toe te voegen. Ja, ik weet één ding, wat toen we natuurlijk elkaar weer zagen. Dat ik weet, Joek, daar had ik de associatie mee. We hadden een hindernisbaan in de gymzaal. Hè, dan moest je springen, klauteren doen. En daar was ik best behendig in. Maar hij was altijd veel sneller. Maar gewoon omdat hij er gewoon dwars doorheen ging. Dat kan ik me nog echt goed van Joek herinneren. Ja, mooi. Ja. Joek, wat ik mij wel afvraag is... waarom neem je je dochtertje ook mee naar die begraafplaats? Het hoort erbij. Dat deed ik al vanaf jongs af aan, toen ze in de kinderwagen zat. En ik wilde haar ook uitleggen wat er gebeurd is en wat haar papa bezighoudt, zeg maar. En ze vat het ook aardig goed, moet ik zeggen. Dan leg ik haar uit over de goede en de slechte mensen. Ja, maar je confronteert haar ook al op jonge leeftijd met zoiets verschrikkelijks als oorlog. Ja, maar dat is de wereld. Er zijn goede en slechte dingen in de wereld. En dat is belangrijk om het ook mee te geven aan die kinderen. Ja. En wat moet ze leren van jou? Vooral wat we nu hebben, de vrijheid en kunnen zeggen wat je wil en doen wat je wil. Dat niet voor niks is. Dat heeft met heel veel bloed is dat gekocht. En als je daar maar bewust van bent, dan zie je ook wat in andere landen gebeurt. Dat het heel uniek is wat we hier hebben. Ja. Ja, en dat moet je beschermen. Oké, mooi. Laten we het even hebben over jullie school. Wat voor school was het Snellius? Behoorlijk liberaal wel, volgens mij. Liberaal, ja? Ja. Zegt de VVD'er in ons midden. Ja, Hè? ja, kan het zeggen. Nee, het was ook wel... Ik kan me nog herinneren dat voor de schoolkeuzes mijn ouders iets hadden van... nou, weet je, ga ook eens even kijken bij het HWC. Want er waren allerlei wilde verhalen over schoolreisjes... waar drugs in bagage was gevonden. En, op deze school? Ja, dat was al ver voordat wij daar gingen beginnen. Maar dat was al spannend. Dus ik was wel blij dat uiteindelijk het HWC er niet zoveel van bakte in de intro... en dat ik toch richting Stennis kon. Ik heb het wel heel erg naar mijn zin gehad. Ja. Ja. Sander, weet jij daar nog iets van? Van die drugsgerelateerde Ja, affaires? dat stempel werd inderdaad op een gegeven moment op het Snellius geplakt. Maar of dat nou echt terecht was, ik denk dat er op iedere school wel wat gebeurde. Maar dat was al gewoon blowen? Blowen, ja, precies. Waar hebben we het over, toch? Ja. Ervaringsdeskundige? Oh, vast wel. Ja? Ja, maar niet geïnhaleerd. Nooit geïnhaleerd. Nee, hè? Nee. Dan was er nog zoiets liberaals als de taaltuin. Sandra, de taaltuin. Leg even uit. Ja, volgens mij was dat wel bijzonder van een school. De taaltuin was volgens mij iets van 5 klassen groot die helemaal open waren. Dus er waren helemaal geen muren en dergelijke. En we hadden daar volgens mij ook altijd met heel veel verschillende klassen tegelijk les, voor zover ik me kan herinneren. En wat voor les dan? Nou, in ieder geval geen grammatica. Maar gewoon wel, het was Nederlandse les, zeg maar. Het was een Nederlandse les en het was veel meer gericht op creativiteit. Dus op leuke werkstukken en projectjes en met groepjes samenwerken. Maar het ging niet over enorme boekenlijsten en grammatica... en van die strenge Nederlandse lessen. Ja, en deze hebben we nooit geleerd. En Marcel, heb je er ooit nog last van gehad, van de taaltuin... en dat je weinig grammatica hebt meegekregen? Ja, eigenlijk wel. Als ik nu... zakelijk gezien iets schrijven of een brief of een e-mail of wat dan ook. Ik twijfel bijna bij elk woord nog wel DT. Geen idee? Geen idee. Nee. Het was echt waardeloos. Ja. Maar ja, goed, jullie zijn wel allemaal geslaagd. Echt allemaal netjes de VWO gehaald in dit jaar, 1989. En er gebeurde nog veel meer. Het is 1989. Op 9 november valt de Berlijnse muur. De Oost-Berlijners kunnen hun nieuwe vrijheid maar nauwelijks bevatten. Ook Joek is onder de indruk en ziet de val van de muur als het einde van de Koude Oorlog. Nederland maakt kennis met commerciële televisie. Waar sterrenzender TV10 niet mag uitzenden vanwege de mediawet, pakt RTL Veronique het slimmer aan. Zij zenden uit vanuit Luxemburg. Wij zijn een Luxemburg station dat uitzendt zowel in het Italiaans, Luxemburgs, Frans, Duits, Engels en ook het Nederlands. De film Batman is in 1989 een grote bioscoophit.
Natuurlijk ook omdat Prince de soundtrack voor de film maakt. Daar roept hij dan weer de hulp voor in van de Nederlandse Candy Dulfer. Valentijn, Hugh en Pim zijn grote Prince-fans. In China worden studentenprotesten voor meer hervormingen bloedig neergeslagen. Eén demonstrant wordt het symbool voor het verzet op het plein van de Hemelse Vrede. In Rosmalen opent het Huis van de Toekomst. Hoe gaan we wonen in de 21ste eeuw? Je krijgt bijvoorbeeld hulp bij het bakken van pannenkoeken. Ik ga u stap voor stap begeleiden bij het bereiden van dit heerlijke gerecht. En zelfs als je in bad ligt, Dak open! gaat alles vanzelf. De Tour de France is spannender dan ooit. De Amerikaan Greg LeMond staat op de laatste dag tweede achter Laurent Fignon. Maar in de tijdrit weet hij die achterstand nipt weg te werken. Amerika zegeviert. Greg LeMond wint de Ronde van Frankrijk en verslaat Laurent Fignon in de afsluitende tijdrit. De best verkochte single is de Lambada van Kaoma. Wij nuchtere Nederlanders proberen massaal de zwoele Braziliaanse bewegingen te imiteren. Op de dansschool van Nanda en Sandra worden zelfs extra Lambada-lessen ingelast. Zes VWO van het Snelliers Lyceum uit Amstelveen, 1989. Ja, Sandra, die studentenprotesten in China, weet je daar nog wat van? Ja, dat kan ik me nog wel herinneren, ja. Heel goed wel. Echt de moed om daar in je eentje voor te gaan staan. En werd er dan ook over gediscussieerd in die taaltuin? Ik kan me niet meer herinneren dat we daar echt al politiek debatteerden. Nee, dat gevoel had ik niet. Nee, maar je had ook andere dingen aan je hoofd, de Lambada. Ja, we hadden gewoon leuke hobby's. Ja. En één daarvan was dat wij dansten, volgens mij. En we handbalden. Ja. Dans je hem nog wel eens, Lambada? Nee. Nee? Nooit meer? Geen tijd meer voor. Hè? Nee, maar zou je het nog kunnen? Nee. Oh. Nee, ik ga het niet vragen. Nee, Lambada, bedoel, dat is een beetje dansen, vind ik. Iemand die echt dansen kan, dat is natuurlijk Prince, hè? Ja. Hoe grote fan was je? Nou, behoorlijk groot, denk ik. Ja, als ik dan aan terugdenk, helemaal. Ik had zo'n schoolbank, die heb ik helemaal volgeschreven met een songteksten van Prince. Ja. Songtekst van 1999 was dat. Mooi. I was dreaming when I wrote this. Ja. Ga verder. So sue me if it goes astray. Ja, en dan? Ja, dan houd het nu even op. En je ging ook naar de concerten toe? Ja. Welke? Love Sexy. Ja. Weet je nog in de Kuip? Ja. Had hij het podium dwars gezet, hè, zodat iedereen het goed kon zien. Ja, waanzinnig. Was het echt een belevenis, die concerten? Ja, enorm. Ja, het was natuurlijk, ik was ook niks gewend natuurlijk in die tijd, maar het heeft wel een enorme indruk op me gemaakt. Wel dusdanig dat ik denk van, dat wil ik altijd. Ja. En toen ben je altijd Prince blijven volgen en altijd naar zijn concert gegaan? Tot laatste toe? Tot het einde aan toe, ja, heel veel. Zodra die er was, was ik erbij. Hoe hoorde jij dat hij gestorven was? Ja, ik was voor mijn werk was ik op pad in Frankfurt. Het was wel gek. Ik was met de trein. We stappen de trein uit en er komt de auto langs met keihard Prince aan. Ik denk, goh, dat is grappig. Leuk, hè, een herkenning. En zo langzaam kwamen er wat berichtjes op mijn telefoon binnen van... joh, Prince is dood. Ik denk, krijg nou wat, joh. Dus, Was je toen ook echt verdrietig? Nou, nee, dat denk ik niet. Verdrietig is niet het goede woord, maar ik vind het wel heel erg jammer. Ja. Pim, jij was ook groot fan, hè? Ja. Hoe heb jij het gehoord dat Prince gestorven was? Ik was toevallig ook voor werk in het buitenland. Ik was in Toulouse en ik kreeg meteen een tekstje van mijn broer. Letterlijk volgens mij met de tekst Prince, what the fuck. En toen dacht ik, oei, ik weet niet, dat klinkt niet goed. Er gaan zoveel artiesten, dus meteen op internet gekeken. En ja, gone. En ik stond toevallig met allemaal leeftijdsgenoten en we hadden allemaal precies hetzelfde. En Valentijn zegt van, ik was niet verdrietig, maar ik had het wel. Ik was echt shocked. Ik realiseerde me toen pas dat het echt wel een icoon was. Ja. Was je net zo'n grote fan als Valentijn? Kennelijk groter. Nou, jij had ook nog een andere fascinatie. Vliegen. Vliegen, ja. Ja, vliegen, ja. En ook een belangrijke film in jouw leven. Top Gun. Ja. Ja. Wat was er zo mooi aan de film Top Gun? Nou, ik zat nota bene met mijn ouders in de bioscoop, dus dat was al heel bizar. Maar ik wilde piloot worden en ik wilde straaljagerpiloot worden. En als je dan Top Gun ziet, dan weet je het helemaal zeker. Want dat was zo verschrikkelijk gaaf. Ja.
Allemaal zeikerige scènes met Tom Cruise en Kelly McGillis tussendoor in bed. Dat wilde ik allemaal niet zien. Ik moest al die F-14 zien die rondvlogen. Ja, daar ben jij opgewonden van. Ja. Nou ja, jij hebt hier al een prachtige Top Gun bril natuurlijk. Ja. Hè? En later hebben we ook nog een foto van jou in een Top Gun pak bijna, toch? Ja, want dit ben jij op de pilotenopleiding. Rijksluchtvaartschool destijds, ja. En daar werd je aangenomen omdat je een fascinatie had voor vliegen. Maar ook omdat hij heel veel vlieguren had gemaakt op zijn computer. Vanaf mijn 13, 14e tot en met 16, 17... was het dagelijkse kost na schooltijd huiswerk maken. En hier uren achter zitten. Nou, eens kijken of die het doet. Ja, denk het. Pim speelt eigenlijk maar één spel op de Commodore, de Flight Simulator. En ondertussen fantaseert hij erop los. Ja. Als ik die Flight Simulators speelde, zag ik mezelf daar wel met een vliegerspet op in de cockpit een Boeing besturen. Ja, zo ging het wel. Ik hoor wat. De kwaliteit van die simulator was met zo'n oude computer natuurlijk slecht. Maar ja, fantasie doet een hoop. Video. Het is lang geleden, hoor. Jongen. Goed geluk. Ik verwacht elk moment de vlammen eruit. Ja, het is echt gesloten. Dit 30 jaar oude bakbeest laat ons vandaag aardig in de steek. Maar gelukkig hebben we de beelden nog. Het zijn deze metertjes en knopjes die het vuur in Pim verder aanwakkeren. Ik heb altijd piloot willen worden. Het was ook het enige wat ik wilde worden. En het was al vanaf, voor mijn gevoel, vanaf mijn 4e of zo. Ik kan het ook niet goed verklaren, behalve het feit dat ik in Amstelveen woonde en vaak op Schiphol kwam om te kijken naar vliegtuigen uiteindelijk. Maar het was het enige wat ik wilde. Na de middelbare school gaat Pim naar de Rijksluchtvaartschool. Hij kan zijn geluk niet op. Maar er is één ding dat hij heeft onderschat. Achteraf is het ook nog wel een naïeve keus geweest. Want we hebben in de familie bewegingsziekteproblemen, of luchtziekte, wagenziekte, zeeziekte. En daar heb ik last van, daar heeft mijn broer last van, daar hadden mijn ouders last van. En dus om dan piloot te worden is eigenlijk een hele rare beslissing. Want je wordt gewoon misselijk in een vliegtuig. Pim doet er alles aan om zijn luchtziekte te overwinnen. Maar het lukt hem niet. Dus na een jaar kreeg ik te horen van, we stoppen ermee. Ja, waarschijnlijk was mijn... nee, moet ik even anders zeggen. Dat was inderdaad een droom die ontplofte. Echt. Ik was er echt heel goed ziek van. Ja, dus ik ben toen van school afgegaan en uiteindelijk was ik de gefrustreerde piloot die het niet haalde. Roger, 747 Alpha Mike is ready for departure. It doesn't work though for them. From 478 contact London 12678. Er zijn veel onweerswolken, dus eigenlijk moeten heel veel kisten omvliegen. En dan hebben we ook nog de Fransen die staken. Dus veel verkeer wat normaal gesproken door hun sector zou gaan, dat vliegt nou bij ons. Dus dat is ook nog extra werkloos. Ryanair 80, Juliet Yankee, die zijn level 360. We moeten even doorwerken hoor. Scanner Aviation 86 Yankee, kom Maastricht dan. Pim is luchtverkeersleider geworden. Het is hectisch vandaag. Ja, de adrenaline schiet op een gegeven moment door je hoofd. En die kick zorgt er al 20 jaar voor dat Pim, zoals hij het zelf omschrijft, een hele gave en verantwoordelijke baan heeft. Hij is dan misschien geen piloot geworden, maar hij is nu wel degene die piloten vertelt wat ze moeten doen. Nou, ik werk dus nu het gedeelte boven Nederland, boven zeg maar 7 kilometer ongeveer. Alle groene dingen die je ziet, dat zit op mijn frequentie. Dus ik heb mijn eigen frequentie en ik ben verantwoordelijk voor dit luchtruim. En de voornaamste taak is gewoon zorgen dat kisten die op dezelfde hoogte zitten niet te dicht bij elkaar komen. Dus we hebben verticaal dan 1000 voet. Dat is ongeveer 300 meter. En horizontaal is dat 5 mijl. Level 2579. To confirm 126780. Speedbird 775 Charlie. Singapore 308, good afternoon, identified. Nee, ik heb nog nooit meegemaakt dat het echt misging. Want laten we eerlijk zijn, het gebeurt ook eigenlijk niet of bijna niet.
Wat wel vaak gebeurt, of regelmatig, is dat kisten niet luisteren. En dan roep je eens nog een keer en nog een keer. En vervolgens ga je je supervisor inschakelen en dan ga je de militairen bellen. En als het dan echt zo is dat een kist 20 minuten niet antwoordt... ja, dan worden heel vaak de F-16's gescrambled en die stijgen op vanaf Leeuwarden. En die gaan ernaast hangen om de piloot wakker te schudden. Een enorme verantwoordelijkheid dus. Maar als je hem zo achter het scherm ziet zitten... dan vraag je je toch af of er veel verschil is met die oude Commodore. Het is niet echt een computerspelletje, maar zo voelt het voor mij nog wel. Je mag dat natuurlijk niet zeggen, maar het blijft natuurlijk een kwestie van... je ziet blipjes op het scherm en die draaien links, die draaien rechts en die klim je... om maar te voorkomen dat ze te dicht bij elkaar komen. En uiteraard zitten er mensen aan boord en dat vergeet je ook nooit. Maar je kan in bepaalde opzichten kan je toch wel degelijk zeggen dat het een computerspelletje is. 955, Roger. Right turn is approved. Report and clear, please. Ja, lieve klasgenoten, wat vinden jullie van Pim? Ja, ik vind het wel sneu dat het niet gelukt was om piloot te worden. Als dat je droom is, maar ja, dan wel weer heel goed. Ja. Is het sneu? Nu niet meer, nee. Nee. Ik had letterlijk een aantal maanden nodig om daar overheen te komen. Dat is echt een jongensdroom. Maar ik zou voor geen goud willen ruilen. Ja, dat klinkt uit mijn mond misschien heel dubieus als afgekeurde piloot. Maar het is echt zo. Ik heb het buitengewoon goed naar mijn zin. En neus in de boter gevallen. Maar het is niet echt een Tom Cruise baantje. Oh, nee? Wat vind jij ervan? Ja, ik vind het veel verantwoordelijkheid. Ik kijk daar wel tegenop, tegen luchtverkeersleiders. Ja, die hebben echt wel... ik vind het heel stoer. Daar moet je wel heel goed in zijn. Nou. Maar het is zo mooi om een keer te zien. Het is echt fascinerend, ja. Ja. En een mooie computer, toch, Jeroen? Ja, ik heb hem ook gehad. En daar heel wat uren achter gezeten. En wat deed jij? Deed jij ook spelletjes op de Commodore 64 of deed jij andere dingen? Toch meestal wel spelletjes, maar ik deed ook wel wat programmeren. Een paar beetje grafische dingetjes heen en weer laten draaien. Ja, maar daar is het wel begonnen. Ja. Want nu werk je bij het grootste bedrijf ongeveer ter wereld. En daar doe je ook nog altijd programmeren, hè? Ja, ik ben nog steeds gewoon dingen aan het bouwen. Dat is eigenlijk het leukste. Ja, wat doe je precies? Je werkt voor Amazon? Het heet een software development engineer bij Amazon. En in Amazon werkt men in kleine teams. Het heet een two-pizza team. En dan ben je gewoon als een groep verantwoordelijk voor alles... voor een bepaald onderdeel in Amazon. Ja, en dit is jullie hoofdkantoor, hè? Dus dit is het kantoor in Toronto, waar we in zitten. En hoe is de sfeer bij Amazon? Want ik hoor altijd dat het heel erg competitief is. Ja, het is wel... Ja, in Noord-Amerika, je hebt, zeg maar, het heet dan de top 4, top 5. Dat is Google, Facebook, Amazon, Apple. Ja, waar zeg maar, de topstudenten in informatica proberen te werken. Dus er is een constante stroom van de slimste jongetjes uit de universiteit. En ja, je werkt in een topteam, maar er zitten geen zwakke personen tussen. Dus het is soms een beetje imponerend als je daartussen zit. Maar jij werkt dan bij een van de topbedrijven ter wereld... en dan zit je ook nog in een topteam. Wat maakt jou zo goed? Ik vind het gewoon leuk. Dus, en ik vind het interessant. En ja, ik heb redelijk stel hersens. En als je dat dan samengooit en je met plezier naar het werk gaat... en dan ook buiten je werk nog wel over nadenkt... en dan 's ochtends onder de douche heb je je beste ideeën... en dan ga je weer aan het werk en dan ja... Maar je bent toch geen nerd? Oh, zeker wel. Ja. Was hij vroeger ook al een nerd? Maar het is tegenwoordig niet meer zo erg. Want alle films zijn tegenwoordig superhero. Ja, ik ben heel blij met goede software, want ik kan er heel veel mee. Maar was hij vroeger ook al een beetje een nerd? Ja? Barry? Nou, ik hoorde net in één, ik denk, ik hoor een bepaalde tongval. Hij is degene die naar Canada gegaan is. Dus dan denk ik, dat verwacht je op zo'n moment, denk je daar niet zo bij na. Maar dat vind ik wel leuk, ja. En echt carrière gemaakt, hè? Ja, en ook wel, denk ik, je moet natuurlijk constant maar bezig zijn met jezelf verbeteren... en bijblijven weer met de jeugd die er weer voor onderaf bij komt. Dus dat is pittig. Maar toen jullie in deze klas waren jullie ook wel toch carrière-pikkies? Want jullie zijn toch veel economie gaan studeren of business of rechten. Wie hebben allemaal die kant een beetje gekozen? Ja?
Wat ben jij gaan doen? Ik ben HAO gaan doen, internationaal management. Maar dat was meer omdat ik gewoon echt niet wist wat ik wilde. En ik dacht, nou ja, dat klinkt wel leuk. En Sandra ging erheen. Ik denk, nou, misschien is dat wel wat. En wat ben je uiteindelijk geworden? Ik ben uiteindelijk richting het HR-vak gegaan. Daar heb ik een tijd gezeten. En op een gegeven moment, ik wilde eigenlijk altijd wel een winkel. Ja. En mijn man zei toen van, ja, weet je wel niet wat het allemaal kost en dit en dat. Maar mijn man is ook wel handig met computers. Dus ik stond ook onder die douche en ik kreeg ook zo'n idee van... een webwinkel kost me niks, want dat kan niet mooi maken voor mij. Nou, en zo is eigenlijk Hippe Kinderspullen ontstaan in 2007. En op een gegeven moment ben ik gestopt met werken... en ben ik me volledig eigenlijk op de webwinkel gaan richten. Michelle, voor jou was dat lastig, hè? Al die mensen die de zakelijke kant op wilden... en allemaal zo streverig waren. Jij zat helemaal anders in elkaar, toch? Ja, ik kon daar heel weinig mee. En ik vond het ook een moeilijk jaar. VWO 6. Weinig aansluiting. Ik dacht, economie. Dus ik ben naar Wageningen gegaan. Ja, landbouw, maar hier wilden ze allemaal economie doen. Maar waar zat jij mee? Wat vond jij interessant? Ik was bezig met milieuvraagstukken, wereldproblematiek. Hele andere dingen. Dus Wageningen, tropisch landgebruik studeren. Ja. En daar kwam je helemaal op je plek? Ja. Wat gebeurde daar? Nou ja, er waren daar heel veel mensen die ook bezig waren met dezelfde milieuvraagstukken. Biologische landbouw, wereldproblematiek. Het was ook heel erg links daar. En op het Snellius was het in mijn beleving heel rechts. Dat is toch een tegenstelling. En toen ben ik ook vertrokken naar de tropen. Ja. En gebleven. Ja, jouw studie heet ook alweer... Tropisch landgebruik. Tropisch landgebruik. En je bent ook echt naar de tropen gegaan, hè? Ja. Want je woont nu in Costa Rica. Ik woon in Costa Rica, ja. En je bent zelfs zo ver gekomen dat National Geographic bij jou op bezoek kwam. Ja. Daar hebben we een stukje van. Onze landbouwafdeling richt zich met name op het geven van technische assistentie. En dat houdt in dat wij boeren trainen op het verbeteren van bodemmanagement, het voorkomen van erosie, het verbeteren van sociale condities op de boerderijen van de werkers. De productie is hoger, het is duurzamer, het is constanter gedurende de jaren. En dat terwijl de productiekosten naar beneden zijn gegaan, omdat deze boer veel minder chemicaliën en heel weinig chemische bemesting gebruikt. Ja, want je werkt bij Rainforest Alliance. Wat doen die precies? Wij trainen en certificeren boeren die op duurzame manier landbouw beheersen. Ja. En dat doe je niet alleen in Costa Rica? Nee, mijn functie is een globale functie wereldwijd. Directeur van de landbouwafdeling. Directeur? Ja. Carrièrevrouwtje? Nou, dat is dus een tegenstrijdige. Oh ja? Vertel. Nou, ik was altijd natuurlijk een beetje toch schoppen tegen de schenen van. En uiteindelijk toch ingerold. Ja, grappig. Maar het is gewoon een multinational, hè, dit? Ja. Het is echt huge. En daar ben je directeur van, hè, ongeveer? Nee, alleen van een landbouwafdeling. Maar ben je ongeveer in de welvaartsval getrapt? Ja, dat kan je wel zeggen, ja. Ja? Ja. En ga je er iets aan doen? Ik doe heel hard mijn best op mijn werk om zoveel mogelijk te staan waar ik echt voor sta. Een duurzaam huishouden, wormen in de tuin, net als bij Sandra. Kinderen ook bewust opvoeden. En ja, toch zoveel mogelijk je eigen principes en je eigen missie blijven volgen. Ja, het was een beetje een rechtse klas. En jij volgens mij zat ook een beetje in het linkse kamp, hè? Ja, alhoewel mijn hele familie ook onwijs rechts was in die tijd. Ik denk dat het heel erg moeilijk was dat ik misschien uit een hele rechtse omgeving ook mijn eigen familie heel rechts en dat mijn denkbeelden veel linkser waren, maar uiteindelijk ook wel een soort van mix van beide. Ja, maar hoe zat je hier dan in de klas? Nou, niet lekker. Nee, ook niet lekker. Dus jullie hadden wel eigenlijk een verbondje zomaar. Ja, absoluut. Ja. Maar jij bent dan wel de HO gaan doen. Waarom? Ja, daar was ik gewoon goed in. Ik was goed in economie en talen, dus dat kon ik goed. Maar wat wilde jij dan gaan doen terwijl je naar de HO ging? Nou, ja, ik dacht wel, weet je, ze hebben bij, weet ik veel, ze hebben bij Amnesty International ook directeuren nodig. Of bij Greenpeace of zo. Of zo, weet je. Maar het ging hartstikke goed met je carrière, toch? Ja, het ging wel eens goed met je carrière. Want wat heb je allemaal bereikt? Wat heb je allemaal gedaan? Ik heb heel erg lang voor een overkoepelende organisatie voor de bloemensector gewerkt. En daarna werd ik facility manager voor een grote reisorganisatie. En ja, op mijn 30ste zat ik in een managementteam en regelde ik veel. De welvaartsval ook, toch? Ja. Leaseauto, mooie computer,
goede baan. Maar toch was je niet tevreden. Wat zocht je? Ja, precies. Ja, nou ja, laat ik het dan zo zeggen. Wat voor vragen had je allemaal? Nou ja, opnieuw, het bleef altijd maar terugkomen van... ja, we moeten wat met die wereld. En wat we er nu mee doen, zo kan het niet langer. Dus wat moeten we met de wereld en wat doe ik op de wereld? Ja, dat is een soort van hele zoektocht geworden. Ja, en uiteindelijk kwam je terecht in een boeddhistisch klooster. Je Ja. zou daar een paar dagen op retraite gaan. Maar die paar dagen werden een paar maanden en daarna een paar jaar. En ik mocht dus een kijkje nemen. How wonderful is the robe of a nun. How wonderful is the robe of a nun. A field of precious seeds. A field of precious seeds. I bow my head to receive it today. I bow my head to receive it today. And where is life after life? And where it life after life. Vandaag neemt Sandra me mee naar de plek die 4,5 jaar lang haar thuis was. Het boeddhistische klooster Plum Village. Waar geleefd wordt volgens de filosofie van spiritueel leider Thich Nhat Hanh. Wat is dit voor iets moois? Alles binnen het klooster, alle activiteiten binnen het klooster... het schema van de hele dag wordt altijd ingeluid door een bel met een lied. En 's avonds helemaal aan het einde van de dag. Ik wil het liefst natuurlijk de klokken nu. Ja. Ja, dat mag niet. Nee? Nee? Mag je hem wel aanraken? Vooruit. Oh, nee, maar je moet het zeggen als het heiligschennis is. Nee, doe maar niet. Ik denk niet dat ze het heel erg vinden, maar het is niet helemaal respectvol. Maar je kwam hier binnen gewoon als... ben je nog geen non? Leek. Leek. Ja. En wat doe je als leek de hele dag? Je draait gewoon mee in het dagelijks leven van het klooster. En hier is het klooster dus eigenlijk opgericht om de oefening... dat is de oefening van leven in aandacht die ze bedrijven. En dat gaat erom waarbinnen ze vertragen, zeg maar, in hun bewegingen. Dus je ziet iedereen hier eigenlijk altijd heel rustig lopen. Er rent nooit iemand rond of er schreeuwt iemand. En alles is erop gericht om alsmaar weer die aandacht terug te brengen naar jezelf. Dus als jij mij even rond wil leiden, dan doen we dat in een rustig tempo. Ja, in een rustig tempo. Ja. Hoewel Sandra al 10 jaar weg is uit het klooster, komt ze vandaag een oude bekende tegen. Hallo. Toevallig ook een Nederlandse. Nou, goed. Het komt Goedemorgen. slechter. Ik ben Patrick. Oh, hallo, Patrick. Zij kwam hier met een zoektocht en met vragen. Denkt u nou dat de zoektocht ten einde is? Dat ze gevonden heeft wat ze zocht? Ik weet niet of je ooit vindt wat je zoekt. Je hebt toch altijd nog dromen en dingen die je nog graag zou willen en zo. Hè? Dat geeft ook de jus aan het leven, zou ik bijna zeggen. Dat maakt het ook dat je door wil gaan en dat je zin hebt om te leven en zo. Dus, Klopt dat? Eigenlijk is het antwoord wat ik vaak geef, is dat ik gestopt ben met vragen. En dat heeft heel veel rust gevonden. De jus van het leven, zoals u dat zo mooi zegt, is toch blijven vragen, blijven ontdekken. Jij stelt je geen vragen meer. Is dan niet de jus van het leven een beetje... Nee, het gaat gewoon verder. Het gaat gewoon verder, maar dus als ik zeg van ik ben gestopt met vragen... dan praat ik met name over die enorme levensvragen. Of hoe kan ik dan niet bijdragen? Of wat moet ik dan doen? Of dat soort grote vragen, daar ben ik mee gestopt. En dat heeft heel veel rust gebracht. Maar dat heb je wel degelijk dus hier geleerd. Ja. Ja, zeker. Nou, dank u wel. Oké. Ja, dat is ook zo vreemd dit, hè? Oh ja? Doe ik het helemaal fout? Nee, maar hoe moet het dan? Wat moet ik doen? Ja. We doen altijd zo. Oh, sorry. Ja. Ja. Mag ik dat ook doen als leek? Sure. Ja, dan doe ik. Je mag het ook met één hand doen. Oh ja? Oh, mijn excuses. Oh, dat had je niet... Ja. Had ik niet verteld van tevoren. Ja. Dit valt nog mee. Zo. Valt nog mee, ja. Dank u wel. Doei, ik wens jullie veel... ik wens jullie Ja. veel plezier hier. Wat een lieve vrouw. Ja. Hoe kijk je nou naar zo'n zuster? Ik kijk ernaar en denk ik, oh wat mooi. Ik vind nog steeds het leven van een non echt een mooi leven. Maar het past jou niet meer. Nee, voor mij...
Maar dat is alleen maar terugkijkend. Uiteindelijk is het niet voor mij over de vorm als non gegaan. Dat ik er ook weer uit moest om nog dieper te begrijpen waar de oefening over gaat. Dat had ik hier niet kunnen raken. Diep hoor. Ja, wrak het maar straks in 2 minuten. Nou ja, dat maakt me niet zoveel uit. Maar als ik het maar begrijp, dat is het belangrijkste. Ja, ik weet het niet. Komt het een beetje over? Soms. Ja. Soms moet ik ook heel hard nadenken. Maar goed, we hebben nog de hele dag. Ik heb nog meer vragen. Ja. Jij niet. Jij bent gestopt met vragen. Krijg ik om mijn oren. Willen we hier even naar binnen? Ik graag, als het mag. Je schoenen moeten dan uit. Ja. Wat is dit voor ruimte? Dit is de kleine meditatiehal, zoals ze die noemen. Dus hier zijn ook discussiegroepjes of er wordt gemediteerd. Of als je 's avonds nog wat tijd voor jezelf nodig hebt... is het een ruimte om even rustig in terug te komen. Zo even een matje pakken? Ja. Loop ik alweer te snel? Merk je dat of niet? Ik zie je. Omdat je, zeg maar, hard race naar het matje. Maar niet gewoon loopt. Vlak nadat Sandra in het klooster aankomt, ontmoet ze deze monnik, Santi. Ze worden verliefd op elkaar, maar binnen het klooster is dit een onmogelijke, verboden liefde. Maar je bent verliefd op elkaar en dan zeg je van oké, we mogen deze verliefdheid niet tolereren. Ja. Stop ermee. Ja, dat is afhankelijk. En ik ben een persoon die zou zeggen, laten we daar eens over gaan praten. En Santi was een persoon die zegt, nou, laten we gewoon niet meer praten. Dus hebben we in een soort van rondjes om elkaar heen gelopen voor een tijdje. En is er nooit wat gebeurd? Nee. Maar heb je nooit stiekem gezoend of zo? Nee. In de bezemkast of ergens om een hoekje? Nee. Nee? Nee, dat kan echt niet. Nee? Nee. Was dat moeilijk? Het ergste wat we ooit gedaan hebben is stiekem een brief uitgewisseld. Oh ja? Het is heel onschuldig. En is het niet moeilijk om je verliefdheid te onderdrukken? Eigenlijk was het heel jammer. Want onze vriendschap kon niet voortbestaan. Dus eigenlijk wel die verliefdheid was eigenlijk gewoon maar een lastig ding. En toen trad hij uit? Ja, eigenlijk tegelijkertijd. Ik trad in en hij trad uit, ja. Doordat ik intrad, kwam die veiligheid weer terug... omdat we alle twee nu monnik en non waren. En binnen die veiligheid vonden we elkaars vriendschap weer terug. Maar was het nu een gewone vriendschap geworden. Dus dat was eigenlijk... En meteen die connectie was er altijd weer. Maar 6 weken daarna trad hij uit, ja. 2 jaar later besluit ook Sandra het klooster te verlaten. Een moeilijke beslissing waar een heel proces aan vooraf gaat. Maar op een gegeven moment kwam je erachter dat je als non ook niet alles vond wat je zocht dus. Ik denk dat een van de belangrijkste inzichten was dat er lijden is in het leven. Dat is ook een onderdeel van de allereerste les die de Boeddha gaf toen hij verlicht was. Schrok je daarvan, dat het leven ook lijden was? Het is zo moeilijk uit te leggen. Stiekem was ik toch altijd op zoek naar een soort van oplossing van... Ja, aan het einde van wat ik nu allemaal aan het doen ben, dan is er geen lijden meer. Dat is best naïef, toch? Ja, dat is naïef, maar toch, ik weet niet, om er werkelijk in te zien dat dat een onderdeel is van het leven, dat veranderde wel echt iets in me. En het is moeilijk om daar... Knakte er iets? Nee, ik was gewoon ongelooflijk teleurgesteld. Ik denk dat ik om alle goede redenen het klooster in ben gegaan, maar ik ben ook om slechte redenen het klooster in gegaan. Weet je, ook om mijn ogen ergens voor te sluiten. Ook om een soort van veilige bubbel op te zoeken. Ook om een plekje te vinden waar je bijna het gevoel hebt van dat het toch een stukje paradijs is op aarde. Waardoor ik mijn ogen ook kon sluiten voor het feit van dat er heel veel in de wereld helemaal niet oké is. En toen ik daar dus bij kwam, en misschien is dat wel een stukje gevolg uit dat inzicht. Weet je, het loopt allemaal in elkaar over natuurlijk. Dacht ik, ja, ik moet dat toch onder ogen zien en daar ook nog steeds mee kunnen leven. Ja? Ja. Maar je had ook kunnen kiezen om in het paradijs te blijven. Ja. Ja, maar dat paradijs is ook geen paradijs natuurlijk. Het leven buiten de kloostermuren is voor Sandra behoorlijk wennen. Ze heeft behoefte aan een lotgenoot en besluit Santi op te zoeken. De liefde bloeit weer op en dit keer mag het. Sterker nog, uiteindelijk trouwen ze.
Samen vinden ze hun weg terug naar het Franse platteland. Om de hoek bij hun oude klooster beginnen ze een camping... waar ze elke zomer veel gasten ontvangen. And what was the impact when she came into your life? After Sandra left the monastery, I left the monastery 2 years before her. When she came, it wasn't always easy at first. A lot of discussions and misunderstandings sometimes. But the good thing was that at least we had the same experience and we could start on that. You know, we could really understand each other and understand what difficulties we were facing. There's this romantic idea of ex-monastics who are coming together in their lives, but the practicality of the day-to-day life is that you have €0 and not a chair to sit on. So then to have the courage together to make something out of it again, that was easier together than alone, I'd say, for sure. I finally felt that I was not alone anymore. Common ground. Yeah. Ze gaan aan het werk en met de financiële hulp van de familie zetten ze eigenhandig deze prachtige camping neer. Je te propose le temps des cerises et des roses, le temps des caresses joyeuses, laissons du temps à la douceur des choses. Je bent natuurlijk op je 30ste het zakelijke bestaan ontvlucht. Maar ook hier, het is wel een zaak. Ja, precies. Ja, precies. Maakt dat de cirkel ook wel weer rond? Ja, ontzettend. Weet je, ik was helemaal in die hele zakelijke kant. En dat was ook voordat ik het klooster inging. Die enorme zakelijke kant waar ik ook goed in ben en wat ik kan. En al mijn familieleden hebben een eigen zaak, zowat, zeg maar. Dus dat zit ook gewoon in me. Dat kan niet anders. En het was fijn om dat helemaal los te laten. En om er dan achter te komen dat het toch wel een onderdeel van me is. Maar om er vervolgens een manier voor te vinden waarin beide uitersten samenkomen. Ja, de cirkel voelt zeker wel rond. Ja. Et si ça te tente, prenons le temps de faire silence, d'emmêler nos souffles et nos langues. Gaaf. Gaaf, ja? Ik vind het heel mooi, ja. Het ziet er mooi uit allemaal. Ja? Voor mij echt een droom om er naartoe te gaan een keer. Ja. Ga ik ook zeker doen. Ja. Maar toen zij non werd, het was jouw goede vriendin, wat vond je daarvan? Ik vond het heel een bewonderingswaardige keuze. En ik zag ook dat het heel erg bij Sandra paste op dat moment. Het lag heel erg in de lijn van wat er die jaren ervoor was gebeurd. En toch wel aan de ene kant wel over geschreven, elkaar af en toe gezien. Maar ook, ik ben al 20 jaar in Costa Rica, dus je verliest elkaar ook een beetje uit het oog. Maar toch heel logisch besluit. Ja. Maar toch ook wel stiekem opgelucht toen ze eruit kwam. Ja, ik heb in ieder geval veel geleerd van het kloosterbestaan en van jouw toch wel boeddhistische inslag. En ik wou jullie bedanken voor alle mooie verhalen, maar ik wil jullie ook nog mee...